Ben je blij voor me? Ik zag de man die me wacht. Kille treft geen schuld. Ook hij wordt weer gebruikt. Je spreekt alsof Zurich hier doorgaat. Virginia. Witte messen. Waarom zo verbaasd? Jij eiste dat je dochter kwam. Ik dacht dat ik mij weg liet slaan op wat voor haar en mij het mooiste uur moest zijn van haar bestaan. Ik schreef een tweede brief. Ik smeekte jullie beiden om geen gehoor te geven aan mijn eerste vraag. Wanneer was dat bericht ontstreken dan? Vandaag? U zei, is dat alles vast? Waarvoor? Je dochter vraagt je iets. Vertel hem toch, mijn lieve vader. Mijn je te wachten staat, nog knap voor zijn plan dan ik verzinnen kan. Wat moet ik zeggen, lieve mister? Ik blijf schuldig. Net was ik nog verloofd. Hoe lijkt mijn echte lot? Mijn arme, mooie kind. Verraden door haar vader. We kunnen niet terug. Geen sprake meer van vluchten. Wat voor feit ben ik de doden van zo'n dochter? En vraag mij waarom jij haar vermoorden wilt? Wat zeg je dan? Ik zal het zeggen in jouw plaats. Omdat de eer in het gedrang is van je broer. Niet mans genoeg voor het onderhouden van een moeder. Wie zou je als ik weg ben of vader noemen? Wie neemt de taak op zich bij je op schoot te zitten? Wie zou je knuffelen en kussen zonder mij? Ik smeek je. Dood mij niet. Al was het voor mijn moeder. Hier wordt niet over mij, maar over ons beslist. Het schaken van Helena was een oorlogsdaad die wij op straffen van verval en ondergang niet onbeantwoord kunnen laten. Koste wat het kost. Weet je wat jij kunt verwachten als je thuis komt? Na het kelen van je dochter, een vrede thuis komt. Geen god gebiedt ons voor een moordenaar te hebben. Wie denk je te omhelzen als jij binnenkomt? Zij zal er niet meer zijn. Ik wil er niet meer zijn. In weerwil van wat iedereen gelooft, bestaat het leiderschap niet uit verlangen, maar uit plicht. Ik ben ik niet. Ik ben niet van mij. Ik ben tot baat of schade van ons land. Je broer, heeft die niet die op daar een dochter lopen? Dat hij zo'n arme spruit me loopt, want het is hij die wordt het wette eis met zijn Trojaanse woord. En ben het op als hij haar stuk verziet, zijn jullie mij van een vergeving vraag? Ik smeek het je. Houd je dochter niet. Tot bezinning. Je hebt de troepen bij het kustkamp toch gezien? De Griekse vorsten tot de tanden toe gewapend. Al vluchten we, ze komen ons naar achteren na. Ik deed hem goed te doen, maar heb finaal gefaald. Het is zo. We sterven we maar allemaal. Het is zo. We moeten maar samen sterven. Nee. Nee, zo dood wil ik niet erven. Ik wil gaan als Griekse, met opgeheven hoofd, onbuigzaam en alleen. Zo zuiver als de sneeuw. Onbreekbaar als een steen. Voor mij hoeft niemand ooit zijn leven op te geven. Nee, nee. Zeg dat niet, mijn kind. Ik zal je alles geven. Als ik verkeer de gelegenheid te geven. Alleen op mij houdt iedereen zijn blik gericht. Alleen van mij hangt het vertrekken van de vloot. En alleen door mij gaat Troje ooit bevrijd. En wordt bepaald of die barbaren verdiende straffen krijgen. Kijk, is dit je doel? Ze raast al. Ze vatten van dwanggedachten. Moeder, breng mij niet in verlegenheid. Geef mij een zegen. Nee, ik geef het niet. Ik kan niet. Ik verbied het. Nooit zal ik jou vergeven. Moeder, niet alle bloed dat wordt vergoten gaat verloren. Vader, hier ben ik dan. Laat mij niet staan, neem mij, leg mij. Al weet mijn hart van vader bij je woorden, kind. Mijn trots als koning is het die van wenen dit. Kom, voer mij naar het altaar. Mij bij de arm. Of slaat mijn hart, mijn pols, of zijn mijn lippen warm. Ik smeek je, keer terug uit Troje in triomf. Ik heb nooit geleerd te bidden. Is dit een goed begin?